knikkende knietjes, een bijzonder ritueel of gewoon 1 keer diep ademhalen en dan het podium op? Hier zie je de verhalen achter de Limburgse muziekscene. Dit is Backstage. De laatste minuut voordat ik het podium opstap, ben ik backstage aan het rennen en mezelf zo moe mogelijk aan het maken, zodat alle stress omgezet wordt in adrenaline. En dan betreed ik het podium op met een bepaalde soort rust. Dit is Mick Mazou uit Geleen. En ik maak indie pop en rave muziek in één met mijn band. De ultieme show van Mick Mazou is een hele grote show die aanvoelt als een superkleine show. Die aanvoelt alsof ik iedereen in de ogen aan kan kijken en met hun kan bespreken dat het oké is om niet oké te zijn. Jarenlang was Mick Mazou alleen een DJ-naam, maar sinds kort is hij ook de frontman van een band. Ik merk dat ik nu als live act dat ik veel openhartiger te werk kan gaan. Hij begon al heel jong met muziek maken. Eigenlijk maak ik al muziek vanaf baby zijn. In de zin van, mijn moeder heeft nog volgens mij een filmpje, maar ik weet niet. Ze heeft me ooit laten zien dat ik die Bijtje Maya in het Pools mee aan het zingen was toen ik 2 was. Ik heb heel lang in een kinderkoor gezeten, daarna keyboardlessen gevolgd. En uiteindelijk dacht ik van, maar ik ben met keyboard alleen maar beats aan het maken. En toen ben ik ook meteen begonnen met DJ'en. En zodoende is dat een beetje uitgevloeid naar uiteindelijk Tomorrowland. En op Tomorrowland tot de realisatie gekomen dat ik door te zingen alsnog veel directer mijn emoties bij mijn publiek kan brengen. Dus toen besloten om een bandje te worden, waarmee we nu onze eerste optreden mee gaan doen en inmiddels naar een album toewerken. Sinds dat hij de switch heeft gemaakt van DJ naar band, merkt hij dat het hele andere reacties oproept. Ja, mensen hebben gezegd dat het overkomt als een vriendengroep die elkaar steunen. Dus ik vind dat heel mooi. Ik merk dat het wel iets teweeg brengt wat ervoor zorgt dat mensen toch iets meer kunnen kopen met waar ze in het dagelijks leven misschien tegenaan lopen. En die bijzondere verhalen, die wil hij graag verder vertellen. Mijn EP's die ik de komende tijd uit ga brengen, zijn net als therapiesessies. Tegen de tijd dat je dit kijkt is session 1 uit. You don't have to be alright. Het is oké om niet oké te zijn. Komt uit een zin die een vriendin over mij zingt in het laatste nummer. Dat is gewoon van, ja, laat me zien waar je heen gaat als de wereld niet oké is en laat me je steunen. Daarom heet die EP ook You don't have to be alright. Dat is letterlijk een zin die zij zingt in dat liedje. Hij heeft al een van zijn dromen waar kunnen maken, draaien op Tomorrowland. Maar met de band heeft hij ook nog steeds grote dromen. Ik zou gewoon grote festivalshows willen spelen. Dus voor Nederland zou dat Pinkpop zijn. Voor internationaal zou dat zelfs een Coachella zijn. Maar de bedoeling is wel dat we met deze muziek gewoon grote festivalshows kunnen doen. En kwetsbaarheid een groot podium kunnen bieden.